Bosa kustar kunnen we profeet hobby camina is het eigenlijk hobby en no sa, pero is studie echt hobby uitgebreid. Sobre meneer Bisa nos está echt constant bezig con natuurkunde en wiskunde vakken. En to lo que ta hobby importante die effect na aqui tá como ta develop skills para we think critically. Dus wat echt zien como we pensa kritisch en probleemoplossingsgericht. En toen is het op een kubo die echt een set of skills kubo profit onder kubo bij eigenlijk. Dus bijvoorbeeld die ene kubo betreden in finance, die ene kubo betreden in consultancy. En toen in addition to this, também nós assim, traco data, dus data science, compa programmeren, compa traco programming languages en zo. Dus hoop je net também por isso que orang ang cabeça sterk, não dá bij trading IT, pas dan tem skills para programmeren aqui também. Het is echt een brede studie en dat heb ik alleen ook contract. Ik was ik sterrenkunde. Eigenlijk je antwoord daar. Ik kan eigenlijk heel veel doen met sterrenkunde. No solamente research. Voorlopig no. Paso ese hiciste cos. Bopas yo picos que studie, pero si boque quiera de een field mensen, bo mensen dan natuurlijk ne lugar en tam net oportunidad, né? Anto a metin seguro si como que quiera si algo de een gebied sterrenkunde. Either met een sigi com PhD pa de field de research of me quer algo com science communication. Pero door começar com que era bezig com estar que não me quer com voorlopig não me tipo que era de exterior. Yes. Depende com a research não tá bezig com né portar sim, não sabe.